Nou, we zijn nu aan het opnemen. Onze vakantie in Sicilië met een snurkende pauw. Nee, dat is geen... Er zitten hier 3 pauwen in een boom. En het is dus echt waar. Dit is een snurkende pauw. Die andere pauw heeft er ook zat van dat hij er aan het snurken is. Nou. Oh. Dag.